Vorige keer in de Battle of Africa. De kandidaten zijn aangekomen in Johannesburg en werden meteen getrakteerd op een lesje lokale cultuur. Graffiti, graffiti en nog meer graffiti. Daarna mochten ze zich van hun beste kant laten zien aan grootmeester Senzo. Lekker pas, gaan we er vandaan! Ja, en dan? Het begint wel op te lijken. Team Picasso wins. De jongens van Vindicat gingen voor goud en wonnen de challenge. Gevolgd door Minerva, DSC en tot slot het USC. Maar de strijd is nog lang niet gestreden. Op naar de volgende battle. 3 landen, 4 verenigingen, 1 winnaar. In 1 week tijd nemen deze strijders tegen elkaar op voor de felbegeerde prijs. De eer om jezelf het listigste koor van Nederland te noemen. Welkom bij Battle of Africa. Na het avontuur in Johannesburg verruilen we de grote stad in voor Soweto, de grootste township van Zuid-Afrika. Hier geen spuitbussen of canvassen, maar een stukje geschiedenis en een uiterst smakelijke challenge. De eerste battle zit erop en we zijn aangekomen in de Soweto Township, de grootste en meest beroemde township van Zuid-Afrika. In tegenstelling tot wat veel mensen denken is een township geen sloppenwijk. Townships die zijn gebouwd ten tijde van de apartheid als woonwijken voor de niet-witte Zuid-Afrikanen. Tando die gaat ons haar buurt laten zien. Vervolgens gaan we in haar straat iets doen wat je doet op een zondag in Zuid-Afrika. Battle 2, let the games begin. Today, I mean, we can't really regard Soweto as a township anymore because of how, formally it looks like today. But we can say that it also falls under a neighborhood, But yes, definitely back then you'd have those big cities with a township. Soweto kent gelukkig nu betere dagen dan tijdens de apartheid. En die dagen worden maar wat graag op zijn Soweto's gevierd. De kandidaten gaan de bewoners daar een handje mee helpen. Maar voordat ze dat kunnen doen, moeten ze eerst een kleine pitstop maken bij slager Bongani. Okay, Kiboni is going to show you how it's done. He's going to slice the perfect T-bone. After that you can try it yourself, okay? Yes. Nice! That's very close to my hand! Met een hele lading vlees op zak is het weer hobbelen naar Tando. Tijd voor de tweede battle. Het is zondag in Zuid-Afrika, we zijn in de Tando straat aangekomen. En wat doe je dan op zondag als de zon schijnt? Braaien! Toch? Ja. Oké, we're going to marinate meat. Dan gaan jullie lekker braaien, je gaat die braai opstoken. En dit is jullie jury. En dus daar een bar. En er zijn liter bieren, ze staan koud. We gaan hier een feestje bouwen. Maar deze, ja, you guys will be the judge, right? Yeah. Okay. We're gonna taste the brown. We hope it's going to be delicious. And me too. De sfeer zit er goed in en iedereen heeft gezonde eetlust. Maar voordat het vlees op de grill kan, moet het eerst gemarineerd worden. Gelukkig stelt Tando haar huis en oma beschikbaar om de kandidaten te helpen. Zei iemand daar vette vingers? Yeah, can I ask you something? What is this? So that's like the heart. The heart. Yeah. Ah, okay. We're gonna braai it. Yeah. Right? Oeps, I broke it off. Ik vind het heel leuk om te doen. Sowieso hou ik van vlees, sorry vega's, maar ik vind het ook gewoon een hele leuke omgeving. Ik moet ook zeggen wel dat er een half biertje in zit met weinig slaap, dus dat helpt. En ik denk dat wij ook met z'n tweeën nu voor deze opdracht wel de beste kwaliteit hebben om het beste biefstukje te maken. We staan natuurlijk laatste, dus we moeten even gas gaan geven. Ik ben niet zo'n barbecue eigenlijk, Bas. Jij wel, toch? Nee, dat heb ik vaker gedaan. Dat moet goed komen. Ik begin een beetje honger te krijgen. Jij niet alleen hoor, Matthijs. De buurtbewoners staan te popelen om te eten en te feesten. Gelukkig voor hen zit het wachten erop. Het vlees is gemarineerd, de schorten gaan om en de braai gaat aan. You guys have to choose who makes the best braai. But what is also important, for you guys, because you have a team of 2, it's not only about taste, it's also about swagger and about style, right? Yeah? Okay. So I think it's also up to these guys to pull you in. In the Netherlands we have a saying,
A koude braai is like a warme bier. So come to the Vindicat stand and get some very good braai. Ik weet niet zeker of we dit in Nederland kennen, Rogier. Wat wel zeker is dat het vlees razendsnel van de grill verdwijnt. Maar hoe leuk het braai ook is, dit blijft een strijd der listen. Even kijken hoe de kandidaten daarmee omgaan. Boerenworst, helemaal gratis. Daar stemmen geronseld. Kijk op. Koejaard. Maybe you should also give them some tips. You're the breimaster. Yeah, cool. Okay, don't be shy and give them tips. Yeah, exactly. Yeah. We don't have a warm braai. And we don't have our braai is cool. Dat klinkt niet best. Even verhaal halen. Sorry, we moeten dit even vastleggen. De braai staat niet aan. Nee, ja, kijk, weet je kan hier filmen, maar... Nee, we gaan meer briketten regelen. Ja, want kijk, je moet heel even daar gaan kijken. Sorry, je kan je hand er niet eens, boven houden. En sorry, ik kan hier gewoon niet te lang mijn hand boven houden. En zogenaamd... We gaan het even regelen. En terwijl dat probleem wordt opgelost, gaan we even naar Bel toe. Die haar charmes inzet om de laatste stemmen binnen te halen. Ik heb een paar lijstjes uitgelegd. Er is ook een vent, ergens, die had mijn schort aan. Die kan ik ook even niet vinden, maar heet Gabriel. Gabriel. Dat is Hey Gabriel, how are you? You're gonna vote for me, right? For DSC? I'm going to wait for you, my baby. Oh no, thank you so much. I'll never forget you. We're over there. I want to see you. I want to see you. Oké, het is mooi geweest, maar het is hoog tijd om er een eind aan te braaien. Ik bedoel, breien. Ja, breien. We gaan naar de uitslag. We gaan naar de bar daar. We gaan eens even terugblikken op deze braai-battle. En daarna gaan we doorbraaien en doordrinken. Dat gaan we ook nog allemaal doen. Hier is de uitslag. Het is ook een spel van de listen, hè? Weet je, dit is ook een spel van de listen. Dit is de uitslag. We gaan even tellen, maar ik kan dan wel zien, geloof ik, dat DSC heeft gewonnen. DSC blijkt ook na de officiële puntentelling de winnaar te zijn van deze battle. Gevolgd door Vindicat, Minerva en als laatste de jongens van het USC. Voor mij ging het echt heel goed. We hebben best wel een rol verdeeld. We hadden een goede rolverdeling. Ik stond een beetje achter de braai. En Belle, die heeft We hebben een team verzameld. bij elkaar verzameld. Jongens, Team Blue! Blue! We willen met deze reis jullie de landen laten zien. Kennis laten maken met de cultuur. Wat vonden jullie ervan? Ik denk dat we allemaal een beetje hetzelfde idee hadden. Toen we hier net kwamen binnenrijden, dacht bijna iedereen denk ik van waar zijn we in godsnaam terechtgekomen? Zijn we hier wel veilig en zo? En toen begonnen we met braai en iedereen kwam gezellig met ons dansen en drinken. Dat is toch fantastisch. Dan laat je een compleet ander beeld zien van zo'n township. En met die mooie woorden in het achterhoofd is het tijd om gezamenlijk het glas te heffen en het nachtleven in te duiken. Lekker de avond. Heerlijke dagen, dag maar in Johannesburg gehad. We hebben een graffiti-proef gedaan. Heerlijke dag in Johannesburg gehad. 2 battles gedaan. DSC heeft gewonnen. Groningen heeft gewonnen. We gaan de cultuur inruilen voor een ruige avontuur. Swaziland. Morgen zitten we in de bus. Johannesburg. De kandidaten gaan nog even door met feesten, maar de strijd gaat na vanavond onverminderd door. Vindicat staat nog eerste, gevolgd door DSC, Minerva en USC. De inhaalrace is officieel begonnen. Volgende keer in de Battle of Africa. Na een lange rit zijn de kandidaten eindelijk aangekomen in de ruige bergen van Eswatini. Samen met professionele badass Darren gaan ze de meedogenloze valleien van Malolotja verkennen. En nemen ze tegen elkaar op in een strijd van brute kracht. Are you ready? Welk duo is er niet alleen listig, maar ook berensterk? Je ziet het in de volgende aflevering.